Het vriest eindelijk, dus in sommige plaatsen moet en zal er zo snel mogelijk geschaatst worden. De strijd om wie de eerste marathon op natuurreis organiseert is ook weer in volle gang. De kanshebbers zijn Haaksbergen in Twente, Veenoord in Drenthe en Noordlaren in Groningen. En in Groningen was Telegraaf TV vandaag. We hopen dat dat is wat er nou ligt, dat dat erin blijft en dat ons er vanmiddag niet te veel afdooit. Nee, want hoe ligt het ijs er nu bij? Ja, perfect. Eigenlijk wel perfect. Alleen we moeten nog wel even 1,5 centimeter of 2 bij hem. Hoe belangrijk is het nou om de eerste marathon te hebben in zo'n jaar? Ja, hartstikke belangrijk. Dat is ook leuk voor de omgeving, voor de vrijwilligers. En we hebben een berg schik aan. Dus het is alweer 3 jaar geleden dat de marathon is geweest. Dus waarom niet? En toen was er weinig strijd, omdat het in de rest van Nederland toen haast niet vroeg, behalve in Noord-Laren. Ja, nou gaat het toch een beetje gelijk af. Dus nu is het ook echt een strijd. Elk jaar komen we hier schaatsen en ze hebben een schitterende baan. En ik vermoed ook dat het morgen dat het wel goed wordt. En als ze dan marathon kunnen schaatsen, nou dat gaat helemaal lukken. We zijn er helemaal klaar voor. Dus nou de weer nog meewerkt de komende nacht en wacht op mij morgen.